Hoi en welkom bij Hallo Thuis met Annemarie. Vandaag wil ik het ergens met jullie over hebben. Ja, want weet jij eigenlijk dat Hallo Thuis voor mensen met een verstandelijke beperking is? En door mensen met een verstandelijke beperking? Ja, iedereen mag filmpjes insturen. Superleuk! Maar ik denk niet dat iedereen het weet. Dus ik dacht, ik ga een beetje helpen. Dus ik heb gelijk een afspraak gemaakt voor gluren bij de buren. Dus ik ga even kijken of die thuis is. Ja. Geef voor, geef voor! Hij doet niet open. Vreemd. Ik had wel een afspraak met hem. Nou, ik ga even achterom. Voor, voor. Oh, wat een kans! Ja, we hadden een afspraak voor gluren bij de afspraak? Buren. Afspraak? Nu? Ja. Nou, gluren bij de buren, dat mag toch helemaal niet? Nee, wel. Dat is voor de Hallo Thuis, oh, weet je wel. Hallo Thuis. Ja. Oh, Hallo Thuis. Maar dat hoeft al niet meer nu. Jawel. Jawel, nee. We hadden het afgesproken. Nee, dat vind ik leuk. Jij zou klaar zijn, je bent niet klaar. Ik moest even iets voorbereiden, maar ik... Ik kan iets vertellen over het weer bijvoorbeeld, nee. Want het regent. Ja, Gerald niet doen. Het nieuws? Nee, dat doet iemand anders al. Aandelen? Dat is toch niet interessant voor de kijkers van Hallo Thuis? Een liedje. Nee, een liedje. Dat kan je niet, ook niet. Het is weer voorbij die mooie zomer. Gerald. Een mop. Ik kan echt heel goed moppen nee, vertellen. Nee, je bent niet grappig. Ik was eens een nee, dokter Nee, ik ga er nu mee onthouden. Ik ga het uitzetten. Gerald, stop. Die sinaasappel en de Belgisch pakmelk. Dag, thuis. Nou, ik kom net bij Gerald vandaan. Voor gluren bij de buren. Ja, dat liep een beetje anders dan ik wilde. Ik moet gewoon iets anders verzinnen. Een ander soort filmpje. Ah! Elke dag om 12 uur zijn alle inzendingen van alle kijkers te zien van Hallo Thuis. Ook vandaag hebben we iemand, een heel speciaal iemand, die heel veel filmpjes heeft gemaakt, zodat andere mensen ook leuk filmpjes gaan opsturen. Kijk maar! Hoi, ik ben Annemarie en ik kan een kunstje met mijn vingers. Ziet er raar uit hoor, maar dit is het niet. Ken je dat ook? Hoi, ik ben Annemarie en een paar weken geleden heb ik zaadjes gepoot. En die zijn, kijk eens leuk, wat is dat om te doen? En nu zijn ze zo. Maar mijn buurvrouw die wou ook moestuin, maar die is niet zo goed hoor. Dus ik ga even kijken hoe het bij haar is. Maar ik denk dat ik wel gewonnen heb. Dat iets groter is, betekent niet dat het lekkerder is. Elke dag kiest de jury een muziekwinnaar uit. Kijk maar. Hoi, ik ben Annemarie en ik ga ritme tikken met Jelle. Volgens mij is het echt super simpel, maar toch. Oh, ik vind het echt super simpel. Ik ga even iets anders proberen. Weet je, ik vond dat drummen met die pannen, vond ik maar een beetje flauw. Dus ik heb gelijk een drumstel gekocht. Super cool, hè? Want ze zeggen namelijk dat iedereen muziek kan maken. Dus nou ja, dan ga ik dat gewoon doen. Kijk, muziek hoeft niet per se mooi te zijn om toch plezier te kunnen hebben, toch? Hoi, ik ben Annemarie en ik kan heel goed dansen. Kijk maar. Kan we Hallo Thuis ook de groetjes doen. Deze groetjes komen wel van een heel speciaal iemand. Hoi, ik ben Annemarie en ik wil graag de groetjes doen aan iedereen die mijn kaartje heeft gestuurd. Aan Verina en aan José en Grietje en de volle wens. Groetjes! Ook vandaag hebben we weer de moppetrommel. Vandaag komt de grap van Annemarie.
Die is echt heel grappig. Ik heb hem op. Zitten twee koeien in bad. Zegt de een tegen de ander: lekker hè? Zegt de ander: ja, krijg alleen die zwarte vlekken niet eraf. Super grappig. Mm-hmm. Niet? Het weerbericht wordt vandaag gedaan door een hele speciale weervrouw. Hoi, ik ben Annemarie en vandaag ben ik jullie weervrouw. Morgen wordt het niet zo heel erg mooi weer. Dan gaat het waaien. En bij zee gaat het heel erg hard waaien. Op sommige plekken in Nederland gaat het regenen. En op andere plekken gaat het iets meer regenen. Nee. Ik wil geen weervrouw meer zijn. Nou, wil jij ook een keer op Hallo Thuis? Dan moet je gewoon op dit nummer je filmpje opsturen. En die filmpjes mogen overal overgaan. Dat maakt ons helemaal niks uit. We vinden alles leuk. Nou, vond je hem leuk? Wil je meer zien? Kijk dan op onze website. www.philadelphia.nl/hallothuis. Doei! Alweer weg, maar ja, ik heb echt hele goede moppen, dus ik stuur ze gewoon in. Daar komt ie, hè? Hou je vast. Wat is oranje en het twijfelt nogal? Weet je? Een maschinesappel! Een maschinesappel twijfelt. Wacht, deze. Deze is een beetje moeilijker. Wat staat er op een Belgisch pak melk? Een Belgisch pak melk, weet je het? Thuis openen! Thuis, oh, weet je wat, er staat hier openen, maar dat moet je niet hier doen. Thuis! Misschien is het allemaal thuis. Deze is echt heel leuk. Er zijn twee vleermuizen. Zitten s'nachts in een hol. Zegt de een tegen de ander: ik ga nog even bloed halen. Die vliegt naar buiten, die vliegt binnen 10 seconden weer terug. Zegt die ander: nou, dat heb je snel gedaan. Ja, zegt diegene, zie, had je die lantaarnpap uitgezien? Ik zag hem niet. Weet je wat, tegen haar vloog in zijn mond vol bloed.